dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. We kregen de laatste tijd veel verzoeken of we een doorlont video konden maken van de Troublemaker van Zurich. Nou, dat is geen probleem, die gaan we eventjes maken. We hebben hier de Troublemaker staan. In de Troublemaker, als je hem openmaakt, er zitten 3 losse cakes. Misschien alvorens we beginnen moet ik eventjes zeggen, kijk eventjes goed na in je wetgeving van het desbetreffende land of je mag doorlonten, want het kan natuurlijk illegaal zijn. We willen niemand aanzetten tot illegale praktijken. Dat natuurlijk als eerste. En als je vuurwerk afsteekt, doe het altijd voorzichtig en lees de gebruiksaanwijzing. Ja, we moeten dat eventjes gewoon erbij vertellen. Dat moet misschien tegenwoordig allemaal, maar nou. We gaan eens eventjes kijken. We hebben cake A, B en cake C. De Troublemaker die is zo opgebouwd dat hij wat rustiger begint, een wat snellere cake in het midden heeft en een denderende finale heeft. Nou, wat je gaat doen, die cakes zitten al goed zo te zien. Je hebt cake A, cake B en cake C. En je hebt per cake heb je 2 lontjes. Je hebt een lont, hier aansteken is het hoofdlont. En je hebt een reservelont, dat is nummer 2. Wat je gaat doen, is het reservelont verbinden met het hoofdlont. Dus 1 en 2 maak je aan elkaar. En dat doe je hier nog een keer. Zie je? Nou, we gaan het eventjes doen. Het eerste lontje, het hoofdlont, laat je met de oranje sticker erop. Zodat als je hem gaat afsteken, trek je gewoon de sticker ervan af en steek je hem netjes aan. Ja? We gaan kijken. We halen hier de lontbeschermer eventjes weg. Krijg je hier een lang roze lontje uit. Hier ook. Even kijken, een beetje wegdoen van de rommel. Even proberen wat duidelijker in beeld. Nou, hoe werkt dat nou? Dit lont, dat gaat hieronder in een schietlont. En dan gaat hij heel snel af. Maar dit lange lont, dat knoop je aan elkaar. Dus echt gewoon een platte knoop of zo erin leggen. Of een dubbele knoop, wat je wil. Een veterstrikknoop, wat je wil. We hebben er een knoopje in gelegd. Dan heb je 2 lange uiteindes heb je over. Die lange uiteindes die doe je dadelijk aan de zijkant van de doos naar onder. Maar eerst doen we nog een stukje tape erom. Gewoon als extraatje. Better safe than sorry. Toch? Je pakt de 2 lontjes samen. Je doet er een stukje tape omheen. Zodat je echt zeker weet, stel dat die knoop niet afgaat. Nou, ik kan me bijna niet voorstellen. Maar dan gaat hij nog verder. En dan zijn die 2 lontjes hier altijd samen. Wat je doet, je duwt de lontjes weg aan de zijkant van de doos. En that's it. Dat is alles. Nou, dan wil je het hier nog een keer doen. Deze is iets beter in beeld. Zo dichter bij de camera. Lontbeschermer er vanaf. Hier ook weer het lontbeschermer eraf halen. Nogmaals, de doorlont is op eigen risico. Ga eventjes altijd na of het mag. Want wij willen geen problemen. Nou, je maakt de cakes aan elkaar met een knoopje. Nog een knoopje erin. Even kijken. Knoopje, knoopje, stukje tape. Stukje tape erom. En je hebt een mooi doorlont. Deze lontjes doe je ook weer aan de zijkant van de cake wegstoppen. Naar onder. En dan is hij in orde. We gaan nog eventjes laten zien, als je hem doorgelont hebt, hoe dat allemaal uitziet, die Troublemaker. Ja, dan kun je zelf aan de slag, als je zou willen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende.